vaak kwam en dat het hier leuk is. En we vieren vandaag de ene laatste uitzending, zodat we met de feest eruit gaan. Ja, want vandaag is iedereen erbij. Vandaag is iedereen erbij en dan kan ik morgen met zonder afscheid. Vanavond hebben we de borrel gehad en morgen om 7 uur ben ik klaar en dan kan ik van huis. Ja. Maar met wat voor gevoel ga je dan morgen die uitzendingen denken? Ik kan niet in de toekomst kijken, dat zal morgen blijken. Ja. Maar verdrietig of opgelucht van denk je? Ik heb geen idee. Ja. Ik heb het wel goed voorbereid, dus ik opgelucht. Ja. Omdat het, dit weet ik al een paar maanden dat dit staat te gebeuren. Dus ik kan eindelijk beginnen wat ik wil gaan doen. En nu hoorde ik ook dat jij dus via de media moest horen dat het klaar was. Is het verhaal inderdaad, dat is zo gegaan? Nee, ik heb ook via de media vernomen dat ik het uit de media heb moeten vernemen. Dat is wel een ingewikkeld verhaal antwoorden. Ja. Ik heb het gehoord en daar laat ik het bij. En heeft het er ook mee te maken dat je toen dacht, dan stop ik eerder? Nee, helemaal niet. Dat is de reden dat ik eerder stop, is omdat we samen zijn gaan zitten en dan praat je open over dingen. Nou, toen hebben we besloten, wil je niet eerder stoppen? Toen dacht ik, nou, het is dan 1 mei. Ook wel lekker. Ja, dan kan je lekker de vrije wereld in. Ja, dan kan ik lekker genieten van de zon. Toch ook lekker. Ja, want ik las ook dat je zoiets had van, ik heb wel heel veel vrijheid. Dat is ook wel een beetje eng. Wat beangstig je dat? Nou ja, ik heb nu even niks te doen. Behalve de kunst. Maar er komt een expositie aan op 16 mei. Maar die is eigenlijk al klaar. Dus ik heb tot die tijd niet zoveel te doen. Dus dat, die vrijheid, zoveel vrijheid heb ik nog nooit gehad in de afgelopen 20 jaar. Ga je straks je autootje in op weg naar Berlijn kunst maken? Nou, of ik daar alleen kunst ga maken, dat weet ik niet. Maar ik heb een goed atelier in Amsterdam. Maar ik ga wel sowieso kunst maken, maar dat deed ik altijd al. Dus dat verandert niks. Maar ik heb wel echt nu de tijd om mooie dingen te gaan doen. Ik kan nu eindelijk eens een keer gewoon, naar een vriend in Amerika. Of dat ik niet op de kalender hoef te kijken, moet morgen weer terug. Dan kan ik weer gewoon een paar maanden echt leuke dingen gaan doen voor mezelf. En ga je dan alleen of ga je met je vriendin? Als zij de tijd kan vrijmaken, dan gaat ze uiteraard mee. Hoop ik dan maar. Ja, want ik zag dat gedicht hier buiten. Ik denk, kom terug. Ik denk, wat is er aan de hand? Ga je alleen weg? Of? Nee, dat slaat volgens mij meer de wens die zij heeft over mijn radiocarrière. Want zij vindt me op de radio horen en ze heeft ook gezegd, geniet nee, wat er staat en uiteindelijk kom terug. Ja, wat vond je van het gedicht? Heel leuk. En dat is niet van haar, hè? Het is van Spinvis. Maar ik vind het fantastisch. Want het is een van mijn, het is een van de allermooiste platen die ik ooit gehoord heb. Je wist niet dat ze dit zou doen? Nee. Nee, hoe leuk. Ja, wat dacht je toen je het zag? Ik dacht, nou, gelukkig staat er niet. Nee, onzin. Nee, gelukkig staat dit er niet anders. Want zij is wel de grote steun aan toeverlaten. Nou ja, maar dat sowieso, maar daar heeft deze tekst niks mee te maken. Het is gewoon iemand die heel lief is. Ja. Maar in hoeverre steunt zij jou bij deze laatste dagen op de radio? Ze is erbij. Dat vind ik al heel gezellig. Maar ja, steunen. Zij is ook van het. Ze is type van niet zeker gewoon doorgaan. Ik heb heel veel andere dingen te doen. Dus ja. Wat zou je nou het allerliefste gaan doen? Behalve de rondreis. Sorry? Wat zou je nu het allerliefste gaan doen na overmorgen? Daar ga ik pas overmorgen over nadenken. Ik zou het niet weten. Ja, ik ben bang van wel. Komt er nog weer terug? Nou ja, als ik dat ding buiten moet geloven, dan is het een dienstopdracht van thuis om terug. Ik weet het niet, we zien het wel. Dankjewel. Maandag zit hij de komende 4 maanden met Frank Daan. Hij het voorportaal van Koen is al. Vandaag in het programma de speciale 538 mix getiteld One More Time van Jantje Hinken. Ja, het gaat wel een lengte worden. Ja, niet normaal. Zo. Niet normaal. En we staan natuurlijk in de bowling en dat is niet voor niks. Vanwege het feit dat we het spelletje kunnen doen. Hoe meer kegels er gegooid worden, hoe meer ongemakkelijke vragen er best zijn. Ja, dat lijkt me nu al fantastisch. Ja. We hebben een enorme lijnen van aan de gasten daarover laten doen. Dus, en dan kon je denken, waarom dan in die bowling?
Nou, gewoon heel simpel, omdat ik er zelf ook uitgekegeld word. Dus, Dat zijn Bowling
Ik vond het zo ongemakkelijk in de buurt. 70 dus. Goed.
Schilderaar, waarvan ik de naam niet zou noemen. Daarom vond ik het van Q-Music. Dus ik dacht, dit hoort erbij in het rijtje. En dan kan ik straks nog een keer met Omroep Max hier terugkomen. Maar goed, morgen dan afscheid, want morgen is het Throwaway Thursday. Dus dan ga ik een keer door het bakje heen. En dan kan ik iedereen verzoenlijk bedanken. En waar mij om gaat is dat ik dan uiteindelijk om 7 uur met druppel, zoals de toegangsteam van de deur, gewoon op kan leveren. En ben gewoon als van alledaagse donderdag naar huis kan dan. En gewoon weg kan lopen zonder boehoe, boehoe. Want het is uiteindelijk maar gewoon een radioprogramma dat stopt bij 5 jaar. Ik wil hier iedereen bedanken. Morgen ga ik uitgebreid bedanken. En dan komt hij ook echt uit mijn hart. Nu komt hij namelijk uit een glas pils zometeen. Dus wat ik morgen zeg, meen ik wel echt. Bedankt voor jullie komst! Via 538.nl/gemist.